Het is een gevecht. Het is ontzettend moeilijk. En voor mij is ieder schilderij weer een gevecht. Waar ik bezweet uitkom. En pas uitkom als het voor mijn gevoel geslaagd is en klaar is. Ik heb altijd een beetje angst voor als er een wit doek hangt. En die spanning, die angst om eraan te beginnen, dat is eigenlijk genieten. En op een gegeven moment, en dat kan om het even zijn dat er net een hond voorbij loopt, of een poes, of een oude man met een stok, of een jong gezin met kinderen, kan voor mij het moment zijn om te exploderen. Heel primair. Ik ga mijn verf niet verdunnen. Het komt rechtstreeks uit de tube. Ik gebruik mijn tube, die knijp ik leeg op het doek. En die gebruik ik eigenlijk als een soort mes. Snij ik over het doek. En ik heb keiharde techno-muziek aan. Op een gegeven moment kom ik in een soort hallucinatie. En op dat ritme kan ik mijn vloeiende lijnen maken. En dan ben ik in mijn element. Zeg maar begin jaren 90. Toen verhuisden we van het ene huis naar het andere huis. Omdat ik in opleiding was tot dokter. En toen kwam ik op een gegeven moment in een huis met ontzettend veel wanden. En relatief weinig ramen. En toen wilde ik eigenlijk daar wat kleurrijks aan de wand hebben. Ja, kon je posters gaan halen of reproducties. Maar toen dacht ik, ja, kan ik eigenlijk zelf ook. Toen ben ik gewoon wat papieren, grote felle papier gaan kopen. En ik had nog wat autoverf en autolax liggen. En daar heb ik wat mee gestoeid. En ik vond het direct ontzettend leuk. En als ik nu terugkijk naar wat er toen gebeurde, was het eigenlijk een herkenning van wat ik jaren daarvoor ontkend had. Namelijk dat ik tekenen en schilderen heel erg leuk vond. En op een of andere manier ben ik toen een soort inhaalrace begonnen, zeg ik achteraf. Want ik ben als een dolle gaan schilderen. En nog steeds heb ik de kracht om soms wel eens 3 schilderijen op een dag te maken. Ik moet schilderen. Het moet eruit. Het is bij mij altijd heel erg. Het begint altijd te kriebelen. Ik moet er niet aan denken dat ik geen doeken heb, dat ik niet kan schilderen, want dan word ik onrustig. Ik begin helemaal met niks. En op een gegeven moment wordt het een enorme chaos. En dan word ik boos op mezelf eigenlijk, want dan moet ik die chaos voor mij ordenen. En op een gegeven moment zie ik daar iets in verschijnen en dan ga ik naartoe verder werken. En dan wordt mijn creatie en dan zie ik daar een verhaal in. En dat is mijn verhaal voor die dag. Als dokter, maar ik denk ook in welk ander beroep dan ook, heb je je te houden aan een aantal voorschriften. Neem nou bijvoorbeeld een bepaald ziektebeeld. Als je een diagnose stelt, dan is de behandeling, hè, zegt dat de diagnose A is, dan is volgens de
wetenschap bewezen dat therapie B werkt. Dat moet je niet therapie C gaan geven. Dan ben je niet goed bezig. Dat is nou het leuke van schilderen. Ik kan doen wat ik wil. Ik kan rood naast lichtrood naast roze zetten. En daar dwars doorheen oranje trekken. Wat vreselijk zou kunnen vloeken. Maar dat mag. En daarom ben ik in mijn atelier vrijer dan wie dan ook. Nou ja, ik vind de polder waanzinnig. Omdat het een aantal dingen verenigt die ik herken in mezelf. Het is vernieuwend. De polder is nieuw. Nieuwe kansen. Verandering. Anders. En dat wil ik ook. Ik wil constant vernieuwen. Tweede, wat me ontzettend aanspreekt in de polder, is de ruimte en de rust. En die rust die heb ik nodig om mijn hectiek te kunnen uiten. Ik ben in feite een fulltime schilder, omdat ik eigenlijk iemand anders misschien in 9-to-5 doet, prop ik in een kwartier die energie. En dat doe ik om mijn gedachten te vangen. En als ik dat niet doe, dan wordt het werk gekunsteld. En dan is het geen kunst, maar dan is het handenarbeid. En dat vind ik afschuwelijk. Ik moet feeling met de materie hebben. Dus ik doe ook geen handschoenen aan, want dan voel ik mijn verf niet. Ik wil die pasteuze, ik wil de materie vast hebben. En ik wil dat met mijn vingers, ik vingerverf. Ik doe dat met gereedschap, met kwasten, met messen, met plamuurmessen, noem het maar op. Maar met name ook met mijn handen. Ik masseer de verf in het doek. Het is een gevecht. Het is ontzettend moeilijk. En voor mij is ieder schilderij weer een gevecht. Waar ik bezweet uitkom. En pas uitkom als het voor mijn gevoel geslaagd is en klaar is. Ik zat in de auto en met een groot aantal kinderen die gilden en schreeuwden. En op een gegeven moment ging de telefoon en was daar Menno Baars. En die zei, meneer Ten Kate, Floris, u heeft een online gallery, dutchartist.nu. En misschien mogen we eens even met elkaar gaan praten om te kijken of we iets voor elkaar kunnen betekenen. En zo gezegd, zo gedaan. Ik ben naar Lelystad getogen. We hebben elkaar ontmoet. We hebben kennis gemaakt. En ik was direct onder de indruk van zijn werk. Dat was inmiddels in 2003. En toen had hij toch een bepaalde signatuur in zijn werk gelegd die me zeer aansprak. Het heeft natuurlijk iets met appel te maken, met cobra, post-cobra, noemen we dat. En ja, dat sprak me toch erg aan. Hij is cardioloog, hij is ondernemer en hij is kunstenaar. En dat is een prachtige combinatie. Alles doet hij met verven, letterlijk en figuurlijk, en vol energie. Ik werk in een heel goed ziekenhuis. Een leuke maatschap. Maar als ik zou moeten kiezen, dan kies ik voor het schilderen om door mee te gaan. Maar voorlopig moet ik niet kiezen, ik moet niks, ik mag alles. Dus ik doe beide. Thank you.